Beste mensen, in de laatste video over de geloofsbelijdenis benaderen wij de persoon van Jezus Christus. Wij spraken over de goddelijke oorsprong van Jezus en zijn geboorte uit de Maagd Maria. Vandaag gaan we het hebben over zijn lijden, zijn dood en zijn begrafenis. Als we tijdens de mis de geloofsbelijdenis van de apostelen verkondigen, zeggen wij: Jezus Christus heeft geleden onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en is begraven, is neergedaald ter helle. Wat bedoelen wij eigenlijk met deze verklaring? Een van de bekendste verhalen van de verrezen Jezus in de evangelies is het verhaal van de leerlingen van Emmaus. Wij lezen het in het evangelie van Lucas, hoofdstuk 24. Ik zou u de versen lezen. Dit is het antwoord van Jezus aan de leerlingen toen ze hem over de gebeurtenis in Jeruzalem van die dagen vertelden. Hij zegt: O onverstandigen, die zo traag van hart zijt in het geloof aan alles wat de profeten gezegd hebben. Moest de Messias dat alles niet lijden in zijn glorie binnen te gaan? Beginnend met Mozes en de profeten verklaarde hij hen wat er in alle schriften op hem betrekking had. Voor Jezus waren zijn lijden, dood en opstanding een essentiële stap naar zijn verheerlijking. Jezus moest door deze fase gaan voor de redding van de mensheid. Alle 4 evangelisten vertellen met grote precisie over de laatste dagen van Jezus. De christelijke gemeenschap sinds de tijd van Jezus' opstanding herhaalt deze gebeurtenis als een gebeurtenis van geloof. Daarom spreken wij vandaag ook tijdens de geloofsbelijdenis de dood en verrijzenis van Jezus uit. Wat betekent Jezus Christus leed onder Pontius Pilatus? Wat was het belang van Pontius Pilatus om Jezus ter dood te brengen? Er zijn 2 redenen om de naam van Pilatus in de geloofsbelijdenis te noemen. Ten eerste is de dood van Jezus historisch gesitueerd in tijd en ruimte. Pontius Pilatus was de 5e gouverneur van de Romeinse provincie Judea. Hij diende het Romeinse regime onder keizer Tiberius van 26 tot 36 na Christus. Wat aantoont dat hij inderdaad aan de macht was tijdens het openbare leven van Jezus. De evangelies getuigen tot ons dat hij Jezus veroordeelt om gekruisigd te worden om aan het verzoek van de Joden te voldoen. Dus waarom riepen de Joden op tot de kruisiging van Jezus? De evangelies laten ons zien dat Jezus door zijn woorden en door zijn werken de wet van het Oude Testament vervult. Dit betekent dat Jezus een nieuwe interpretatie heeft van de wet van Mozes. Jezus wil niet dat de wet zo rigide wordt toegepast als vroeger. Hij wil dat de wet zich aanpast aan de menselijke situaties van zijn tijd. Dus vat hij de hele oude wet samen in liefde tot God en liefde tot naast. Maar de interpretatie van de wet die door Jezus werd gegeven was niet acceptabel voor de religieuze autoriteiten van die tijd.
Ten tweede accepteerden de Joden niet het feit dat Jezus de Zoon van God was. Zij zagen Jezus alleen als een gewone mens. We weten wat er gebeurde in het paleis van de hoge priester. De hoge priester stelde Jezus de vraag: bent u de Messias, de gezegende Zoon van God? Jezus antwoordde: ik ben. De hoge priester scheurde boos zijn kleren. Ze beschuldigen Jezus ervan een godslateraar te zijn en eisten van Pilatus zijn kruisiging. Wat begrijpen wij met Jezus werd gekruisigd? De kruisiging van Jezus was de zwaarste straf die de Romeinen oplegden aan niet-Romeinse burgers. Normaal gesproken werd de kruisiging voorafgegaan door de gezelling om de gevangenen te verzwakken. Jezus werd gekruisigd te midden van twee bandieten. En de reden voor de veroordeling was op het kruis geschreven: dit is Jezus, de koning van de Joden. En zeggen wij: Jezus is dood. Dit is een bevestiging van het eind van de aardse leven van Jezus. Jezus werd begraven. De begrafenis geeft een definitief aspect. Normaal gesproken wordt een dode Jood met waardigheid begraven. Het is een Joodse traditie. Ook Jezus werd begraven met waardigheid zoals alle Joden. Zijn lichaam werd in een graf geplaatst dat door Jozef van Arimathea was gekocht. Wat betekent hij daalde af in de hel? Dit is een vraag die vele mensen tegenwoordig stellen. Wat betekent dat? Jezus kon niet naar de hel, de plaats van demonen, zeggen ze. Wij moeten dit in een figuurlijke zin begrijpen. De plaats van de doden waar de dode Christus neerdaalde, noemt de schrift de hellen. Het is een vertaling van het Hebreeuwse woord Sheol. In het Grieks zeggen wij Hades. De Bijbel noemt het zo om te zeggen dat het een plaats is waar de doden de visie van God worden onthouden, waar ze God niet kunnen ontmoeten. Figuurlijk is het een plek waar heilige zielen wachten op hun bevrijder. Het is een manier om te zeggen dat Jezus door hem te begraven ook allen redde die voor hem sterven. Zo daalde hij af in de hel. Een bevestiging van het geloof dat zegt dat Jezus ook allen redde die voor hem sterven. Wij zeiden dat Jezus leed onder Pontius Pilatus, werd gekruisigd, stierf en werd begraven. Nu stellen wij de vraag: wat is de betekenis van de dood van Jezus voor ons christenen in deze tijd? Allereerst vertellen alle evangelies over de dood van Jezus tijdens het paasfeest in Jeruzalem. Pasen was een belangrijke feestdag voor de Joden. Ze offerden een lam aan de tempel in Jeruzalem voor de vergeving van de zonden. De evangelies laten ons zien dat Jezus ook stierf als een lam aan het kruis voor de vergeving van de zonden van de mensheid. Voortaan zal de christelijke gemeenschap verkondigen dat Jezus zich aan zijn Vader heeft aangeboden voor onze zonden. Door de dood en verrijzenis van Jezus krijgen wij allemaal vergiffenis voor onze zonden. Ten tweede, Jezus' dood is een perfect voorbeeld van liefde voor anderen. Jezus had tegen zijn leerlingen gezegd:
geen grotere liefde kan iemand hebben dan deze, dat hij zijn leven geeft voor zijn vrienden. Johannes 15:13. Hij toonde deze liefde door zijn leven te geven voor anderen. Ten derde, Jezus aanvaardde de dood in absoluut gehoorzaamheid aan zijn Vader. Door zijn gehoorzaamheid tot in de dood offerde hij zijn leven als een zoenoffer, in totale liefde voor de ander. Jezus vervulde zijn toewijding aan de mensheid en aan zijn Vader. Hij bleef trouw tot het einde. Dit is de reden waarom wij als christelijk gelovigen zijn dood persoonlijk verkondigen. Bedankt voor je aandacht.